like and subscribe. Ik neem af. En dan die ene. Zal mensen het zo gaan kopen? Zo kan je dat. Heb je die prijsje? Ja, net daai. Maar ik droom al van die rok van dat ik de eerste keer gezien heb. So I'm just very... Maar is vroeg daar. Part 2. Je komt met al... I see you. Daai ene is ek, daai ene is Carmen en daai ene is Cleo. Cleo se pepels, Carmen is net altyd, sy luister nooit en ek praat ook ja. Ons het daai baking ding. Thank you for watching. Like and subscribe for more Sopisitos videos. More real videos come soon.